hebben we nog één liedje wat er eigenlijk een beetje tussen wal en schip is geraakt. En dat is het liedje met Def Rhymes. Nou, voor mij zelf niet. Maar kijk, als omroepen zeggen we draaien niet, ja, dan sta ik met de rug tegen de muur. Dat geldt het voor ons Nederlandse artiesten allemaal. Je maakt de plaat, je doet het in de studio zo goed mogelijk. Ik probeer dat samen met Def om er een lollig nummertje van te maken. Je laat het persen, je geeft aan de plugger. Het gaat naar Hilversum. Het gaat vanuit Hilversum het land in. En als dan sommige omroepen zeggen van nou, er zijn een paar omroepen hebben het heel veel gedraaid. En de meeste grote niet. Dus ja, dan heb ik het nakijken. En dan denk ik, nou goed, voor mij is het een leuk nummer. Dus ik ben er heel blij mee. Ik vond de samenwerking met Def Rhymes absoluut leuk. Dus ik heb zelf een hele goede tijd gehad. En het is voor mij nog niet afgelopen. Ik zou het leuk vinden om nog een keer iets te doen met een orkest of een orkestje. Maar zal ik maar zeggen met veel live gedoe. Dat zou ik leuk vinden. En dat ook zo uit te brengen op plaat. Ik heb geen flauw idee. Kijk, Def Rhymes komt ook op je pad. Def had een Party Award gewonnen en ik had ook een Party Award gewonnen. Dus je krijgt die Party Award en je zit backstage. En hij zegt, ja, hoe jij altijd met die woorden bezig bent. Dus ik zeg, nou, dat schudden met die bullen, dat laten we dat niet onder stoelafbanken steken. Nou, voordat je het weet is er een samenwerking tot stand gekomen. Dan moet het eerst een tijd rusten. Was met mooi werk ook zo. Je hebt niet 1, 2, 3 een liedje waarvan je denkt, dat wordt hem. Dus we hebben daar een paar maanden overheen laten gaan. En toen was daar in één keer de oude Waldola-lamp van Chef van Oekel met die gouden gordijnen. Dus wij dachten, er is ook een clip gemaakt, maar die clip is er nog niet. Dat duurt allemaal even iets langer dan gepland. Maar die clip komt ook nog, die krijg je ook nog te zien. In een bordeel. Dus we krijgen bij Def Rhymes nog een clip. Ja, er komt ook nog een clip bij, ja. Maar we doen het in etappes.